dan begin ik het nog wachten. Ja. Oh, je had hem nou wel verteld, ja?
je stond.
Goedemorgen, welkom op de stamboekkeuring hier in Haarlem. Is ook niet opgenomen in het stamboek vanwege onregelmatigheid in zowel de stap als de draf. En deze minder in de schouder kunnen zijn. De bovenlijn is voldoende, is iets hellend in het kruis. Mary is lang gecoat, heeft ook voldoende kwaliteit in het beenwerk. In de stap zouden we graag iets meer regelmaat en kracht willen zien. In draf maakt deze merrie wel ruimte, maar zou het achterbeen iets actiever onder de massa kunnen plaatsen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Op de derde plek is geëindigd nummer 3. Merrie met voldoende rasuitstraling, ook een langgelijnde merrie die iets sterker kunnen. Merrie heeft wel een heel hellend kruis, maar wel met voldoende lengte. Heeft werk van voldoende kwaliteit, is iets gehoekt in het achterbeen. Heeft hele royale hoeven. De merrie stapt en takmatig. In draf heeft deze merrie een goed achterbeengebruik, maar zou iets meer over de rug kunnen lopen. En in stap is deze merrie in zijn toontredend. Ook deze merrie wordt opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan gaan we naar nummer 6. Een hele veel lengte in het voorbeen. Een lange hals, ook een goede schouderligging, is vrij strak in de bovenlijn. Heeft ook een hellend kruis. Het beenwerk is fijn en droog, ook lang gecoat. Is ook iets kort, zou ook iets meer over de rug mogen stappen. In draf waardeert deze merrie zich wel heel erg op. Draaft met een krachtig achterbeen, ook met een goed achterbeengebruik. En op kop geplaatst in deze rubriek is 4-jarige merrie. Ook een hele langgelijnde merrie met voldoende jeugduitstraling. Ouder, een goede sterke bovenlijn. Merrie heeft een recht kruis met voldoende lengte. Het beenwerk is hard en droog. In de draf laat hij heel veel ruimte zien. Ook veel techniek in het achterbeen. Maar zou ook in draf nog iets meer ruggebruik kunnen laten zien. Ook deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. Eigenaren gefeliciteerd met het resultaat. Also a warm welcome to our viewers from abroad. The first category is full mass for entering the studbook. The results, I'll explain you the results. Number 2 is accepted in the studbook with a second premium. Number 3 is accepted in the studbook, which is accepted in the studbook with a third premium. And number 8 is not accepted in the studbook because of irregular.
De uitslag van rubriek 4, 4 jaar en oudere stamboekmerries. Nummer 11 is de enige overgebleven merrie in deze rubriek. Het is een merrie met voldoende rasuitstraling, ook voldoende lengte in de hals. Wel een merrie die iets de voorbeenlengte mist. Merrie met een hele massale schouder, ook verlengd in de schouder, met een voldoende sterke bovenlijn, iets hellend in het kruis. Het beenwerk is voldoende van kwaliteit, is wel erg gehoekt in het achterbeen. In de stap laat deze merrie een ruime en actieve pas zien, maar zou in de bewegingsafloop voor iets correcter kunnen, dus met name rechtsvoor toontredend. In draf maakt hij voldoende ruimte, ook voldoende buiging in het achterbeen, zou het achterbeen iets verder onder de massa kunnen zetten. Deze merrie blijft vandaag stamboek met een derde premie. The result of category number 4, 4-year and older stud mares for Star Declaration. Number 11 is the only one left in this category, and she stays today stud book with a third premium.
De uitslag van nummer 13, een 4-jarige hengst. Een hengst met voldoende jeugdopdruk, ook opwaarts gebouwd. Ook een modern gebouwde hengst met veel rasuitstraling. Met ook veel lengte in het voorbeen, een lange hals. Zou in het schouder wel iets schuiner kunnen zijn. Heeft een voldoende sterke bovenlijn. Wel een iets hellend kruis, maar wel weer met voldoende lengte. Het beenwerk zou toch wel iets meer kwaliteit kunnen uitstralen. Is wel lang gekoot, heeft kleine hoeven. In de stap laat hij veel ruimte zien, ook met een goede takt. Deze hengst draaft opwaarts met veel balans, legt het voorbeen mooi ruim uit. Deze hengst wordt vandaag ster verklaard. The result of number 13 is the first stallion in this group. He is declared star.
De uitslag van nummer 14, hengst met een schofthoogte van 1,64 meter, is een 3-jarige hengst. Die op stand toch nog iets beknapt en driedelig aandoet. Die wel een voldoende verticale hals heeft, maar iets meer halslengte kan tonen. Een hengst met een voldoende bovenlijn. Heeft wel hellend in het kruis, maar heeft voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is hard en droog, dus ook van goede kwaliteit. Is wel iets week gekoot in het voorbeen. Dit is een hengst die zich in de beweging heel erg opwaardeert. En laat een ruime en actieve stap zien, ook met ruggebruik. Ook in draf zien we dit beeld terug. Draaft opwaarts met veel balans en een heel goed achterbeengebruik. En vanwege deze positieve stap en draf wordt deze hengst vandaag ster verklaard. The result of number 14, he is declared star.
De uitslag van nummer 15, een 3-jarige hengst met een schofthoogte van 1,63 meter. Een hengst die toch iets vroegrijp aandoet, ook iets in de bouw neerwaarts is. Een hengst die een zware hoofd-halsverbinding heeft, ook een zware hals met toch wel voldoende lengte. Ook in het schouder zouden we graag iets meer lengte zien. In de bovenlijn zou die over de rug toch iets meer aangesloten zijn. Lendenen zijn voldoende. Het kruis is iets hellend wel met voldoende kwaliteit. Voldoende lengte. Het beenwerk zou toch meer kwaliteit mogen hebben. Ook droger kunnen zijn. Het paard zou ook iets royalere hoeven kunnen hebben. In de stap is hij voldoende ruim, maar zou iets krachtiger door kunnen stappen. En in draf mist dit paard toch ook iets de kracht en ook de balans zou ook iets opwaartser mogen lopen. Deze hengst wordt vandaag geen ster. The result of number 15, stallion 3-year-olds. He is not declared star today.
De uitslag van nummer 12, een 6-jarige hengst met een schofthoogte van 1,65 meter. Een hele grootramige, langgelijnde hengst die ook een goede rasuitstraling heeft met heel veel behang, edel hoofd, veel lengte in de hals, ook een hals met veel kap. Waar een royale schouder in ligt, maar die toch in de bovenlijn wel iets sterker kan zijn, met name op het ruggedeelte. Heeft voldoende lengte in zijn kruis. Het beenwerk zou toch meer kwaliteit ook kunnen hebben, is kort gecoat. In de stap laat hij een ruime stap zien met een voldoende buiging in het achterbeen. In de draf laat hij ook veel ruimte zien, ook met voldoende buiging. Legt ook het voorbeen heel ver uit, ook een goede draf. Deze hengst die, wordt vandaag niet sterfverklaard en dat zit vast op de bewegingsafloop van het voorbeen. The result of number 12, 6-year-old stallion, height at width is 165. He's not declared star.
De uitslag van nummer 16, Lau, heeft een schofthoogte van 1,68 meter. Een grootramige, langgelijnde hengst met goede voorbeenlengte. Is voldoende licht in de hoofd-halsaansluiting. Heeft ook een lange hals. In de schouders zouden we hem graag ietsje schuiner willen zien. Heeft voldoende bovenlijn, ook voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is lang gekoot, iets hol in het voorbeen, is heel erg gehoekt in het achterbeen. In de stap zou hij meer lengte in de pas mogen tonen, ook meer ruggebruik mogen laten zien. In draf maakt hij wel veel ruimte, maar zou iets opwaartser kunnen lopen en ook in deze gang toch iets meer souplesse kunnen tonen. Deze hengst wordt vandaag geen ster. Ook de testcijfers compenseren niet voor de sterverklaring. Dus geen ster vandaag. Ja. The result of number 16 is not declared star today. Nummer 16 was het laatste paard van deze keuring. Ik wil u bedanken voor uw aanwezigheid en mijn collega's bedanken voor de plezierige keuring. Number 16 was the last horse of this keuring. Thank you for watching and we hope to see you again at the next keuring.